Oh, wat hebben we hier? Oh, is het klaar? Oh, wat is dit prachtig, jongen. Echt heel mooi. Lietse Matthias krijgt nou nog help van Jannie, maar dat zullen net een soort naaie poppen missen kunnen. Jannie gaat per 1 januari na zo'n 20 jaar werk te hebben als crèmeverzorgster met pensioen. Nou, dat kun je wel zien. Ik ben de jongste net meer. En ik had het werk met heel veel plezier doen. En het had ik een heel proces geweest om daar afscheid van te nemen. Maar dit viel volle meer dan als werk. Het is nou mooi west van Jannie, dags had het werk altijd een speciaal plakje. De ouders moeten nog een maand op wachten. Ik stap erin en een uur later maak ik soms die baby al onklaaien. En dat maakt me heel nederig en heel dankbaar. Dat is de bijwezen meest. Bij dat grote proces van geboren worden. De ouders van Matthias binnen tieren tevreden met Jannie en vinden het dan echt spietig dat ze ophoudt. Tuurlijk, dus dan is het al je wennen. Ja. Je hoort het zoveel in je leven en dan die weken, dat is gewoon zo belangrijk om dan een goede kraamverzorgster te Ja, hebben. dus ze kunnen die heel goed geruststellen en dat had ze dus ook Ja. heel erg dienen. Dat besluit hebben Ewout en Janne nog een paar mooie woorden van Jannie. Lietsband. Dat ze daar lekker van genieten kunnen inderdaad. En net dat ze helemaal stand-by staan had. Ja, en super bedankt voor alles natuurlijk. Absoluut, ja. Ja. Voor alles wat ze het leerd had.